Gaan we nu naar muziek? Jawel, ja, we gaan naar muziek, we gaan naar Surinaamse muziek, grote muziek. We noemen het ook wel Kaskawi. Het is een mix van Kaseko en Kawina. Kaseko, dat is, komt van het Frans casser le cœur, schud je lichaam. En dat gaan we zo meteen zeker doen met de jongens die hier het podium gaan betreden. Ik hoop dat ze allemaal klaarstaan. Ik zie ze niet. Zijn we zover, heren? Ja? Dan compleet op Okuno. Dames en heren, maak alsjeblieft een warm applaus voor de enige echte Kaskawi-band hier in Nederland, Ondroveni! Goedemiddag Amsterdam. Oké, jullie hebben slaap of is het te warm? Goedemiddag Amsterdam. Welkom op deze zonnige zondag. Welkom. Die mic is een beetje heet door de hitte. Oké, luister, zoals Jurgen Rijman net al zei. Het is een Surinaams steentje nu op dit moment. En in Suriname, op de Surinaamse feestjes, als de zanger zegt hiep, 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 dan zeggen de mensen hoeré. En dan wil ik eigenlijk iedereen horen hiep, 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 hiep. Oké, maar nu alsof jullie er zin in hebben. Hiep, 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 hiep. Oké, luister, we spelen maar een kwartiertje. Dus jullie moeten eigenlijk meteen van de gelegenheid gebruik maken. Misbruik maken. Ja, meteen van de gelegenheid. Dus niet staan, maar meteen dansen. Oké, dan kijk ik alleen aan naar meneer de technicus. Mag ik deze microfoon gebruiken? Deze. Ja, oké. Zijn jullie klaar? Ja, lekker. Oké, we doen het rustig aan. We gaan niet stoppen. We gaan gewoon in één keer doen. We beginnen rustig. En dan gaan we even feest sneller. Ja? Hoi, Pitaki Gombe!